Goedenavond. U kijkt naar een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag, zaterdag 23 november. Bij Sint-Anneland is gisteravond een vrachtwagen in de sloot beland bij oogstwerkzaamheden. De vrachtwagen spoot het wegdek schoon omdat door die werkzaamheden slik op de weg lag. Maar toen de vrachtwagen uitweek voor een tegemoetkomende lijnbus kwam hij in de berm terecht en schoof op zijn kant de sloot naast de Zoetwaterweg in. De vrachtwagenchauffeur zat bekneld en is door de brandweer via de voorruit uit zijn voertuig bevrijd. En bij het ongeluk is de chauffeur ook gewond geraakt. Hij is met de ambulance naar het ziekenhuis gebracht. De vrachtwagen werd vanmorgen meegenomen door een bergingsbedrijf. Billen, billen en nog eens billen. Normaal gesproken is het not done om er naar te kijken. Maar tijdens de najaarsscheuring voor trekpaarden ligt er juist de nadruk op. De motor die zit achterin en dat is de stuwende kracht van het achterbeen. De dames en de heren die zien er opgemaakt natuurlijk mooier uit als dat ze 's morgens uit bed komen. Ja, en zo is het met een paard ook. Opvallend, steeds meer trekpaarden hebben een lange staart, terwijl die vroeger werd gekoupeerd. Dat mag niet meer en daardoor ziet de bilpartij van de paarden er anders uit. Ik ben natuurlijk opgegroeid met trekpaarden met een korte staart. Maar ja, het is natuurlijk onvermijdelijk om dat nou nog te doen. En het is gewoon niet... Het is niet meer verantwoord. Lange staart of niet, er wordt geborsteld en gevlochten dat het een lieve lust is, zodat het paard er van hoef tot hoofd uitziet om door een ringetje te halen. Maar wie heeft nou de mooiste? Deelnemers klaar? Draven maar! Alle deelnemers kregen een lintje omdat ze voldoen aan de eisen van het stamboek. Dus in deze categorie alleen winnaars. Slager Rob Verboom in Vlissingen stopt er vandaag mee. De winkel gaat op slot. De zaak zit al 42 jaar in de familie, maar Verboom moet ermee stoppen. Om gezondheidsredenen. Ja, helaas wel. Ik loop al jaren met een behoorlijke buikbreuk. Een jaar of 4, 5 al. En die buikbreuk, dat gaat steeds meer zeer doen en pijn doen. En het gaat steeds meer uitzakken. En straks heb je kans dat de boel uit elkaar klopt en dan is het klaar, weet je. Dus... U moet echt onder het mes. Ja, ik moet echt onder het mes. En ik heb waarschijnlijk toch een herstelperiode van 6 tot 9 maanden ongeveer. Dat is een beslissing, daar heeft u lang over gedaan volgens mij. Heel lang over gedaan. Zeker meer dan een jaar hebben we erover gedaan wat we gaan doen. Maar ja, kan niet anders. Gezondheid gaat voor, hè. De kogel is nu door de kerk, maar gelukkig heeft Verboom veel positieve dingen om op terug te kijken. Zoals zijn prijswinnende rookworsten. Ja, als het een beetje koud weer is, dan verkoop ik elke week 400, 500 rookworsten, hoor. Ik weet nog heel goed dat ik in 2004, 2005 kampioen van Nederland was geworden. Dan hadden we de beste rookworst van Nederland gemaakt. Toen had ik vanaf oktober tot en met maart had ik er 30.000 verkocht. 30.000 rookworsten. Echt waar, ja. Verboom overweegt nog om online vleespakketten te gaan verkopen als hij weer gezond is. Maar eerst moet de slager zelf onder het mes. Adela Kooi uit Arnhemuiden heeft haar eerste dichtbundel gepresenteerd. En dat gebeurde in verpleeghuis Willibrord in Middelburg. En die locatie is niet geheel toevallig gekozen. Het is namelijk ook de plek waar Adela werkt als verzorgende. En waar ze haar inspiratie vandaan haalt. Ik kan er maar niet aan wennen dat ik op de werkvloer zo hard moet rennen. Dat de tijd ontbreekt voor de mensen. En zelfs geen tijd heb voor hun allerkleinste wensen. Het is ook een soort verwerkingsproces. Ik heb toen bij een bewoner in de nacht heb ik ernaast gezeten. De familie was te laat. En daar heb ik ook een gedicht over gemaakt. En hoe reageert de familie daar dan op? Dit gedicht van die mevrouw, dat weet de familie niet. Maar andere familieleden vinden het heel leuk. Bewoners zelfs die vragen van, sta ik ook in je boekje? Heb je ook al bewoners moeten teleurstellen daarin? Ja, klopt. Ja. En hoe reageren die dan? Iets minder leuk, maar goed, wie weet. Ooit een vervolgboekje. Groene Ster Vlissingen speelt in de eigen Baskensburg in de eredivisie tegen topclub FC Eindhoven. Maar komt wel met 1-0 voor, want dit is Nicky van Merrienboer in de 5e minuut. Een verrassing, want FC Eindhoven is favoriet en de ploeg waar Groene Ster vorig jaar nog de bekerfinale van verloor. Na die 1-0 komen er kansen voor Groene Ster op 2-0, maar hij valt aan de andere kant. Mo Alouche maakt het rustig af.
Dat kun je aan deze international wel overlaten en het is weer gelijk. Dit is de tweede helft. Een bal op de arm van Jossima Patinama. Penalty, zegt de scheidsrechter. Het is zwaar gestraft, maar de bal gaat op de stip. Rafinha mag hem nemen. En die doet dat koelbloedig. En dan staat FC Eindhoven dus op voorsprong. Maar Groene Ster heeft zich niet gewonnen. Dit is 5 minuten voor tijd. Een corner met Salim Sandé. En in de rebound is de goal van Hussein Bouzambou de aanvoerder. En dus is het gelijk en lijkt Groene Ster een punt te gaan pakken. Maar dit gebeurt 3 minuten voor het einde. Dit schot wordt nog goed gepakt door Ben Salam. Maar Tim van den Akker ziet Rafinha staan. En die scoort zijn tweede van de avond. En dat betekent 2-3. Groene Ster zet dan alles op alles. Keeper mee naar voren. En als je dan balverlies leidt, gebeurt dit. De beslissende goal is van Martinez. 2-4. Groene Ster speelde goed, maar heeft 0 punten. Een waterig zonnetje, daarmee moesten we het op de meeste plaatsen doen vandaag. Er hing ons vooral veel bewolking boven het hoofd. Die hoorde bij een storing die vanochtend ook nog wat regen heeft veroorzaakt. Vanavond en vannacht is het ook nog bewolkt in eerste instantie, want later in de nacht klaart het ook af en toe op. Maar het koelt niet al te veel af daardoor. 5 graden, daar blijft het bij op de meeste plaatsen. In zo'n opklaring kan het dan net iets kouder worden, met een minimum van 2 graden. Morgen is de wind gedraaid naar zuidelijke richting en daarmee komt iets zachtere lucht onze kant op. De temperatuur komt ook iets hoger uit, 10 à 11 graden. En de dag begint met vrij veel zonneschijn. Later op de dag stroomt wat meer bewolking de provincie binnen, maar het blijft wel de hele dag droog. De dagen daarna zien we nog meer bewolking onze kant op komen en gaat het ook weer eens wat regenen. Bijvoorbeeld maandag en ook zeker woensdag. Maar de temperaturen die blijven aan de hoge kant. En tot zover. Straks ben ik bij u terug met Zeeland de Week. Dus tot zo. En anders nog een fijne avond.